Net een soort fietsen meer in de zaak in Sint-Niek. Wolpliesje die de zaak onderziekt. Want de dieven wienen goed taret. Er had verderop een vrachtwagen kleerstien dat 36 elektrische fietsen en dure racefietsen inladen binnen. Piet Nota luidt te sliepen. Ik had zelf niks gehad, de vrouw had al wat gehad, maar die kon het ik net de link net lezen dat er dus inbrutsen win. Volgens zei jongens, je wapent en vlagen en dan, ja, dat zal het wel wezen. En ik niks geen auto's gehad. Ja, en die had de Turk, ik werd een paar keer kring. En net maar de link te lezen, nou jongens, ze hebben 24 fietsen meehalen. Hoe jij het, Jood? De meldkamer meldde, daar kreeg een telefoontje van. En dat de politie voor de deur stond en dat er dus inbrutsen win. En dat de winkel leeg helpen weer. Nou, daar ben ik naar onder gestormd. Nou ja, dan is schrikken, vloggen. Maar ja, dat is goed behalen. Deze fiets is in zo'n haast steenbleun. Een vrachtwagenchauffeur die het naar zijn werk ging, zegt het gebeuren. Die zegt wat man in donkere pakken en bivakmutsen op. En die had dus, ja, die is een beetje aan de kant, een beetje van afstand pensioen. En die had bellen. Nou ja, en toen is het spul op een rail kwam. En die is later bij zijn vrachtwagen komen. En toen zei er dus een wit busje verderien. Maar dat is je wel een paar 100 meter waai. De eigenaar is net verzekerd. Vraag is wel wat de dieven kennen met de elektrische fietsen. Na de eerste 50 kilometer moet de fiets namelijk ommelden worden via een landelijk registratiesysteem. Oors doet er het net.